Guno Meijer vandaag begraven. Staatsolie tekent productiedelingsovereenkomsten met verschillende bedrijven. Federale rechter veroordeelt ex-president van Brazilië tot 9,5 jaar cel. Goedenavond, dames en heren. Dit is het journaal op donderdag 13 juli. Vanmiddag is het stoffelijk overschot van Guno Meijer ten grave gedragen. Meijer kan beschouwd worden als een der stoomvoeters van de STVS en heeft dit bedrijf vanaf de oprichting in diverse functies gediend. In de aula van het mortuarium van het Academisch Ziekenhuis werd onder grote belangstelling afscheid genomen van Maurits Guno Meijer. Vertegenwoordigers uit verschillende disciplines in onze samenleving toonden hun belangstelling. Mijn vader. Drie van zijn kinderen gaven in een korte beschrijving de aanwezigen een idee over hun vader. Marissa, Gemi en Jenny. Als ik zei, Kunapun, ik ben je komen scheren vandaag, dan was het steenvast. No one's ma, ik kan niet idee. Donderop, rechts omkeer. En daar zit ik. Ik zit. En na een half uur zegt hij, Von, zal ik niet geschoren worden? En hij zegt, Von, daar zit de kapper en dan kan ik aan de slag. Maar ik werd steenvast opgesodemieter. Dat hoorde er altijd bij. De Surinaamse Moslimassociatie sprak in de persoon van imam Faisal Bafati lovende woorden over de gelovige Guno Meijer, die de Hajj verplicht binnen deze geloofsovertuiging naar Mekka heeft ondernomen. In de moslimgemeenschap stond hij bekend als een vrome, gedisciplineerde, geduldige, standvastige en voorbeeldige moslimbroeder. Hij hield zich trouw aan de 5 verplichtingen van elke moslim. Hij was ook begunstigd om te behoren tot degene die het huis van Allah mocht bezoeken, namelijk de Hajj of de bedevaart naar Mekka en Medina. Door Karin Blufband werd een voordracht gehouden onder de titel De Pionier van de STVS. De Surinaamse televisiestichting werd opgericht, is Guno aangezocht om de geliederen te versterken van het team dat op 20 oktober 1965 een aanvang zou maken met de uitzendingen en de televisieprogramma's in Suriname. De SOGK is Guno Meijer ook bijzonder dankbaar voor onder meer het feit dat hij in Saramakka een afdeling van deze opvang voor gehandicapte kinderen heeft gerealiseerd. Guno's hart, zo zegt Frank Cameron, waar zit om Frank? Klopte altijd voor zijn medemens, voor kinderen en dan in het bijzonder die met een speciale behoefte. Henk van Vliet memoreerde de verdiensten van Guno Meijer voor de Stichting ter Bevordering van Kunst en Cultuur in Suriname. Hij was onder meer bij de Suripop Festivals voor deze stichting de onbetwiste regisseur. Guno Meijer was in die periode, behalve acteur en cultuurkenner, de meest deskundige podium- en televisieregisseur in ons land. Een echte allrounder. Misschien wel de enige in die tijd die volledig aan het profiel voldeed die zou passen binnen het team dat grote projecten zou moeten uitvoeren met betrekking tot podiumkunsten in Suriname met het accent op de toonkunst. Ook bij het kinderboekenfestival heeft Guno Meijer zich jarenlang onbaatzuchtig ingezet. Een fragment over deze inzet in de bijdrage van Agnes Ritveld. Het allereerste kinderboekenfestival in Suriname vond plaats in november 1999. In het jeugdcentrum van de Evangelische Broedergemeente. Op dat eerste festival was Guno onze eregast. Want Yvonne was vergeten dat Guno
talenten had als regisseur die hij kon inzetten bij het Kinderboekenfestival. Het zichtelijk gedeelte bij deze afscheidsceremonie van Guido Meijer lag in handen van Yvonne Meijer Caprino, de echtgenote van Guido Maurits Meijer. Ze vertelde over haar huwelijksjaren met Guido Meijer en de vele mijmeringen over het geloof. Als lid van de Evangelische Broedergemeente hebben we dan het dagtekstenboek. Dus het dagtekstenboek, daar las ik uit en daar luisterde hij naar. En daar leverde hij waar nodig opmerkingen of gaf hij me impulsen om er op een goede wijze mee verder te kunnen gaan. Toen het dus minder werd en ik met hem moest trekken, had ik extra behoefte eigenlijk aan sturing en leiding. En dat, die sturing en leiding, kon je niet bij mensen zoeken. Want die hebben het druk en ze hebben hun eigen beslommeringen. Die sturing en leiding, die moest ik zoeken bij God de Vader. God de Vader die ons gezegd heeft, ik zal met je zijn. Al de dagen van je leven, tot aan de voleinding der wereld. Roep mij aan, ten dagen der benauwdheid. De oud-directeur van de SCVS, Frits Spengel, vroeg een staande ovatie voor Guido Meijer voor de vele verdiensten die Guido verricht heeft voor de gemeenschap, de STVS en Suriname. Ik verzoek u met mij Guido dank te zeggen voor hetgeen hij gedurende zijn leven betekend heeft voor het culturele leven in Suriname. En in het bijzonder voor de ontwikkeling van de televisie in Suriname. Ik verzoek u op te staan en met mij een ovatie te brengen voor deze man. Rond 4:15 werd de laatste tocht aanvaard naar de begraafplaats Hodie Mihi Krastibi, waar Guido Meijer in kleinere kring werd begraven. Zondagavond zal de SCVS in een speciaal programma dieper ingaan op de relatie die dit televisiestation had met deze grote zoon van ons land. De Staatsoliemaatschappij Suriname NV heeft vandaag productiedelingscontracten afgesloten voor 2 offshore blokken. Voor blok 59 is een overeenkomst getekend met een consortium bestaande uit de oliemaatschappijen ExxonMobil, Hess Corporation en Statoil. Met Statoil is een contract getekend voor blok 60. De overeenkomsten zijn het resultaat van Staatsolie's Open Door Policy Offshore Suriname. Die liep van 15 september 2015 tot en met 7 september 2016. Gedurende deze periode konden internationale oliebedrijven een bod doen op open offshore blokken. De contractduur is opgedeeld in een exploratie-, ontwikkelings- en productieperiode. Voor de exploratieperiode is er een minimum werkprogramma overeengekomen. Daarbij zullen onder meer geologisch onderzoek, seismische datavergaring en exploratieboringen worden verricht. Alle kosten in de exploratiefase zijn voor rekening van het consortium en Statoil en worden pas terugbetaald nadat zij een commerciële ontdekking doen en die ook in productie brengen. Het contract biedt Staatsolie de mogelijkheid om tot maximaal 10% te participeren in de ontwikkelings- en productiefasen. In de productiedelingscontracten is nadrukkelijk aandacht besteed aan inspectie, veiligheid en het milieu. Eveneens zijn er voorzieningen opgenomen voor werkgelegenheid voor lokaal kader, trainingen, sociale programma's en de wijze waarop de ontmanteling van faciliteiten aan het einde van de petroleumactiviteiten zal plaatsvinden.
namens Staatsolie ondertekende Managing Director Rudolf Elias beide contracten. Voor het consortium tekenden Erik Oswald, ExxonMobil, Timothy Chrisholm Hess en Martijn Smit voor Statoil. De overeenkomst voor blok 60 werd ook door Smit namens Statoil getekend. De vandaag gesloten overeenkomsten gelden 30 jaar. Sinds 21 juni 2017 is er een start gemaakt met het digitaliseren van het Surinaamse slavenregister in Nederland. 700 vrijwilligers in Nederland hebben na deze dag het slavenregister ingevoerd. In januari van het jaar is er zowel in Suriname als in Nederland het project Help mee, maak de Surinaamse slavenregister openbaar bekendgemaakt. Om dit project uit te kunnen voeren is er 40.000 euro opgehaald door middel van crowdfunding. Voor de Surinaamse vrijwilligers is er een informatiebijeenkomst gehouden om hen in te lichten hoe de slavenregisters in te voeren. Koen van Galen van de Radboud Universiteit, belast met de digitalisering, legde de aanwezigen uit hoe de invoering moet geschieden. De historicus Henry Hassan Khan geeft aan dat niet alleen de slavenregisters bekeken moeten worden, ook de instroom van Chinezen, Hindustanen en Javanen. Hij wil de vastlegging heel groot aanpakken. Volkstelling 1921. Wat is het geworden van de mensen die toen, geëmancipeerd zijn? Althans in 1863 vrijverklaring. Waren ze nog in leven? Althans zij die nog in leven waren, kun je toch niet van zijn die volkstelling van 1921 maken. En dan hebben we ook nog volkstelling van 1950. Dus dat zijn allemaal grote bestanden die we in die database gaan opnemen. En dat gaat het niet alleen maar om de nakomelingen van slaven, ja, maar ook van de immigranten. Dus het wordt een heel mooi ding, hoop ik. En ik hoop dat ik het nog allemaal zal meemaken van de immigranten die zijn gekomen. Dat de gegevens in 1921 tot in 1950. En ik wens u allemaal heel veel succes toe. En als ik meneer Van Kade begrijp, dan loopt dat invoeren nu boven verwachting goed. Extra goed. Meer dan ik had gehoopt. De bedoeling is om de database per 1 juli 2018 aan het publiek beschikbaar te stellen via de websites van het Nationaal Archief Suriname en Nederland. Het project is een samenwerking tussen de Radboud Universiteit, Anton de Kom Universiteit van Suriname, de Stichting Surinaamse Genealogie, het NINSE en de Nationale Archieven van Suriname en Nederland. De afdeling Vreemdelingendienst heeft vorige maand 150 vreemdelingen het land uitgezet. Deze illegalen hebben verschillende nationaliteiten. Het gaat om Brazilianen, Chinezen en Indonesiër, Guyanezen, Nederlanders, Haitianen, Dominicanen, een Cubaan, een Bahamaan, een Nepalees en een Venezolaan. De meeste van de vreemdelingen mogen na 1 jaar, 6 of 2 maanden, als hun documenten in orde zijn, weer naar Suriname komen. Een van de Chinezen mag pas na 5 jaar weer naar Suriname komen. De gemeenschap kon vandaag het condoleanceregister van Wilgo Baren tekenen bij het Nola Hatterman Instituut. Cultuurguru en Stofutu van Naks, Wilgo Baren, overleed op 7 juli in zijn woning. Hij was regisseur, acteur, komiek, schrijver, zanger, danser en drummer. Er wordt een boekwerk over deze bekende Surinamer genaamd Wilgo, een ware à la Condreman gemaakt. Volgend jaar wordt het uitgegeven. Kurt Nahar, kunstenaar verbonden aan het Nola Hatterman Instituut, geeft aan wat voor persoon Baren was en hoe hij hem heeft ervaren. Hij was eigenlijk onze grootvader die in feite heel veel jongens heeft grootgebracht middels het tekentalent en door Nola Hatterman Art Academy, toen de tijd instituut. In feite heb ik hem mogen leren kennen als directeur van Nola Hatterman Instituut. En hij heeft inderdaad ook de deuren voor mij geopend toen ik op zoek ging naar een tekenacademie die mij paste. En ik
voelde me eigenlijk meteen thuis na met hem kennis gemaakt hebben. En zo is eigenlijk onze vriendschap begonnen. Wilgo Baren is 71 jaar geworden. Zijn stoffelijk overschot zal op dinsdag 18 juli aan de schoot der aarde worden toevertrouwd. Na een goede evaluatie van de afdeling productie van de Surinaamse televisiestichting STVS start de auditie van de junior pastry chief aanstaande zaterdag. Ben jij tussen de 10 en 15 jaar en is het bakken van taarten je grootste passie? Maak dan jouw ultieme culinaire reis en doe mee aan de audities. De Junior Pastry Chef wedstrijd is voor kinderen tussen 10 en 15 jaar die zelfstandig kunnen bakken. Dat is ook één van de vereisten tijdens deze competitie. Het is een geweldige graadmeter voor jongeren die serieus zijn in het bakken, meldde STVS productie. Hierdoor kunnen jongeren net zo enthousiast worden om taarten te bakken. De juryleden, bestaande uit leden van de Suriname Pastry Chefs, zal letten op smaak, creativiteit en presentatie. Bij de eerste editie van deze wedstrijd in 2016 was Sara Rodriguez de winnaar. Ze werd de Junior Pastry Chef 2016. Om mee te doen aan de auditie dient elke deelnemer zich aan te melden bij de STVS met een zelfgebakken taart. De auditie is zaterdag 15 juli tussen 10 uur en 11 uur 's morgens. De Braziliaanse oud-president Luiz Inácio Lula da Silva is gisteren door een federale rechter veroordeeld tot 9,5 jaar cel wegens corruptie en witwassen van geld. Lula werd door de rechter samen met 6 medebeklaagden veroordeeld, melden Braziliaanse media. De oud-president gaat in hoger beroep. Lula was van begin 2003 tot 2011 president namens de Arbeiderspartij PT. Hij zou volgens de rechter in deze strafzaak voor circa 1 miljoen euro aan steekpenningen hebben aangenomen van een grote bouwonderneming. Hij wordt in totaal in 5 strafzaken beschuldigd van corruptie. Dit is de eerste uitspraak. Tegen talrijke Braziliaanse politici, onder wie zitten de ministers, ex-presidenten en congresleden, lopen onderzoeken wegens het aannemen van smeergeld. Lula, die van 2003 tot 2010 president was, kondigde onlangs aan zich opnieuw kandidaat te stellen voor de presidentsverkiezingen van 2018. Ongeveer 1/3 van de wereldbevolking heeft geen zuiver drinkwater. Dat zijn 2,1 miljard mensen, zo melden de Wereldgezondheidsorganisatie WHO en het VN-Kinderfonds UNICEF vandaag. Voor afvalwater is de situatie nog erger. Slechts 1 op de 4 mensen wereldwijd, dus ongeveer 1,9 miljard, beschikt over toiletten met aansluiting op riolering en afvalwaterzuivering. Op veel plaatsen, zelfs in scholen en ziekenhuizen, is er ook een gebrek aan water en zeep voor het wassen van handen. Schoon water en sanitair mogen geen privilege zijn voor de rijken en de mensen in de steden, zegt Tedros Adhanom Ghebreyesus, directeur-generaal van de WHO. Alle landen hebben de plicht ervoor te zorgen dat iedere inwoner daarvan voorzien is. Vervuild water en het ontbreken van sanitair kunnen ziektes en zelfs de dood tot gevolg hebben. Ieder jaar sterven 361.000 kinderen onder 5 jaar aan diarree. Dit is meestal het gevolg van verontreinigd drinkwater dat cholera en andere ziektes kan veroorzaken. En de Chinese dissident en Nobelprijswinnaar voor de vrede, Liu Xiaobo, is vandaag op 61-jarige leeftijd overleden. Dat melden de autoriteiten van de Chinese provincie Liaoning, waar Liu in een ziekenhuis was opgenomen. In mei werd de 61-jarige dissident voorwaardelijk vrijgelaten nadat hij te horen had gekregen dat hij terminale leverkanker had. Hij zat op dat moment 8 jaar in de gevangenis voor subversieve activiteiten. Beijing wilde niet dat hij behandeld werd in het buitenland, zoals zijn familie dat wilde, omdat zijn toestand dat niet zou hebben toegelaten. De Europese Unie en de Verenigde Staten hadden vorige week nog hun zorgen geuit tegenover China
over de medische behandeling van Liu. Volgens de EU en de VS moest Liu de mogelijkheid worden geboden om in het buitenland hulp te krijgen. Hij werd in 2009 veroordeeld tot 11 jaar gevangenisstraf voor het aanzetten tot omverwerping van de staat. Liu was in 2008 een van de opstellers van een petitie voor politieke hervorming in China. Hij was ook betrokken bij de studentenprotesten op het plein van de Hemelse Vrede in 1989. Hij ontving in 2010 de Nobelprijs voor de Vrede, maar zat toen al vast. Zijn vrouw staat sinds 2010 onder huisarrest, al is zij nergens officieel voor veroordeeld. Tot zover dit bericht, dames en heren. Bedankt voor uw aandacht. Goedenavond.